Hallo Sissimoor-fans, welkom bij een gloednieuwe rubriek van Sissimoor. Naast mij zit Marc Ponsard en hij heeft de eer om als eerste gast bij mij voor de catch-up-reeks op gesprek te komen, Marc. Ja, inderdaad. Beetje zenuwachtig of? Maar, valt mee. Dat valt mee, dat valt mee. Alright, wat veel mensen denk ik gezien hebben, is dat jij nieuw bent, sinds vorig jaar. Ja, sinds oktober. Ja, bij Sissimoor. En we zijn nu voor alle duidelijkheid, we zijn hartje winter. Februari, hè, heel de week nachtvorst, dus moeilijke omstandigheden, maar we zitten hier toch even samen om eigenlijk, hè, want dat is de bedoeling van Catch-up, om eens de mensen van het team te vragen hoe zij hun aas, een Sissimoor-aas inzetten in hun visserij. En voor Marc, hè, je bent denk ik een die-hard wintervisser, ja, vandaar dat je hier nu op dat stoeltje zit. Als eerste. Ja, november, december, januari zijn voorbij. Ja. Ik ben heel benieuwd hoe je dat hebt aangepakt, want alles was voor jou nieuw. Mm-hmm, dus ja, dan is het toch wel eventjes wennen, hè? Wennen en ja, zoeken van wat werkt er voor mij. Ja. Hoe heb je dat gedaan? Ja, ik ben eigenlijk zo'n beetje aan redden gegaan met zo'n wat vaste mannen van Sissimoor al jaren. En die hadden mij aangeraden om de Odyssey Triple X te gebruiken. Ja. Ik ben dan die beginnen te gebruiken vanaf september eigenlijk. Dus in de 15 mm vorm. Dat liep eigenlijk heel goed. En vanaf november ben ik overgeschakeld naar 10 mm. Ja, het was een warm najaar wel. Ja, klopt. Het is lang warm geweest, ja, maar dan, ja, dat was plots gedaan. Hè. Dat ja, was de, dan is het heel snel gegaan. Ja. Maar dus een voercampagne, een klassieke voerjaarscampagne ja, in het najaar ja, met een Odyssey. Inderdaad. En dat is er een prima aas voor. Hè. Ja, super, super aas gewoon daarvoor. Ja, ja, ja. En ik ben eigenlijk heel graag, ik ben voorstel een klein aas, dus ik was al naar 15 mm gegaan. Mm-hmm. En dan met de lagere watertemperaturen, zo vanaf 13 graden, ben ik overgeschakeld naar 10 mm. En ja, dat liep eigenlijk wonderwel zeer en zeer goed. Ja, dat vind ik wel interessant dat je zegt 13 graden. Voor veel mensen ligt de grens op 10 graden. Ja, klopt. Maar jij zegt 13, kan je dat... Ja, ik ben altijd zo'n beetje geweest, zo, vanaf, eigenlijk vroeger had ik zo'n 14 graden, zo in het begin. Dat herinner me, dat je daar ja, ooit een artikel over ja, inderdaad. Ja, ja, ja. Dus 14 graden in het voorjaar, en dan eigenlijk ook zo wat het najaar, ook die 14 graden, maar omwille van het feit dat het lang warm is geweest, had ik zoiets van, ja, ik ga het eigenlijk doen vanaf die 13 graden. En het was ook een behoorlijke diepere put, dus dat water dat, ja, ja, dat koelt, dat koelt niet ja, zo snel af dan ja, ja, de ondiepere ja, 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 water. Ja, ja. Dus had ik eigenlijk zoiets van 13 was het kantelpunt om over te schakelen naar die 10 mm. Ja, over die omschakeling van temperatuur, zeg maar. Heeft dat iets te maken met de spijsvertering van de karper, denk je? Of is dat iets dat jij uit ervaring hebt? Uit ervaring, ja. Dat is eigenlijk zo wat een ja, uit ervaring, laat men maar zeggen. En ook omwille van het feit dat die Odyssey gewoon een heel laag vetpercentage heeft, ja, waardoor die vissen dat eigenlijk blijven opnemen. Dus ja, ja, door ja, ja, de 10% greenlipot mosselextract wat erin zit, heb je een heel goede attractor om die vissen laten blijven te eten van het aas. Uiteraard was het met 15 mm. Dus eigenlijk die lagere temperatuur zorgt ervoor dat ze minder gaan eten of moeilijker gaan verteren? Ook moeilijker gaan verteren, maar ja, door het feit dat het toch een vismeel is, met een zeer laag vetpercentage. Ja, dat is denk ik inderdaad de clue. Trouwens, alle boilies van Sissimoor hebben een ja, heel laag vetpercentage. Klopt. Waardoor dat ze voor mij, in mijn ervaring, alle drie perfect in de winter te ja, gebruiken zijn. Die Odyssey, ik denk alleen doet het ook in de winter met Odyssey ja, vissen. Het is denk ik vooral nogal een Engelse mode om in de winter naar een zoetaas over te ja, schakelen. Dat zit daar echt zo ja, ingebeiteld. Terwijl de praktijk... Maar wij denken dat allemaal, dat we naar zoetaas moeten gaan. Ja, maar veel mensen denken dan, maar ik, ja... Ik denk vaak... Ik weet dat een vismeel in de winter ook werkt. En zeker als het te laag vetgehalte is, inderdaad, kan je er weinig mee dus ja, klopt, meer verkeerd doen. En dat heb ik afgelopen winter, eigenlijk de laatste twee maanden ook gemerkt. Door te blijven voeren met de Odyssey op een ander water, bleven gewoon de vangsten ook komen. Ja. Dus ik had wel aangepast, enfin, ik heb voor mezelf aangepast, de haakaas, het haakaas eigenlijk. En dat is gewoon uit vertrouwen, denk ik, dat ik dat gedaan heb. Ook een beetje visuele, omdat het ondieper water is. En dat bleef stevast gewoon week na week aflopen. En dat vind ik wel... Ik had misschien ook een 10 mm moeten gebruikt hebben, gelijk het najaar. Mm-hmm. Hè, dat ik de laatste vangst heb gedaan. Maar toch ben ik overgegaan naar die NS1, omdat ik er zoveel positieve zaken over hoorde.
met name dan... Ah ja, dus je kiest ervoor om op je voerplek dan ja. met een visueel, een fluo pop-up inderdaad. In feite... Want we hebben een koude periode gehad in december, waardoor het water enorm gezakt is naar 4, 5 graden, zeker op ondiepere wateren. Waardoor je dan met het visuele en met een ander effect eigenlijk veel meer kunt creëren, volgens mij, dan dat ik met een bodemaas zou gaan vissen. Dus de visuele trigger, zeg maar, die ene zekere... Je hebt hier staan trouwens, Ja, ik gebruik vooral de 14 mm orange en de 12 mm orange van die NS1. Hangt dat dan af van je rig, die diameterkeuze? Of? Nee, dat is gewoon persoonlijk gevoel. Ah ja, dus die iets kleinere... Ja, toch? Het hangt een beetje vanaf, ja, wat ik op dat moment wil. Ik knip ze ook een beetje bij. Soms die 14 mm. Het hangt een beetje af, want het drijfvermogen is perfect van die twee pop-ups. Ja, dat is niet normaal, die 12 mm. Wat die kan. Wat die omhoog kan trekken bij een Ronnie-rig, dat is. En ook na 24 uur, want als je ze testen, ze blijven. Die zijn bijzonder drijfkrachtig. Ja. Dat is wel interessant, denk ik. Ik heb in december ook een beetje gevist, ook met een Odyssey. Je bent naar een ondiep water gaan, helder, en daar kies je ervoor om echt die visuele attractie. Ja. Ik vis op een heel diep water, heel diep. De vissen hingen toen ongeveer op 8, 9 meter diepte tijdens die vondstperiode. Mm-hmm. En wat ik deed op mijn voerplek, ik voerde eigenlijk lichtjes nog. Ja. Maar tijdens het vissen voerde ik niks. En dan viste ik een bodemaas met deeg. Heb je er ook ergens bij? Ja, klopt. Ja, het Odyssey deeg. Ook het najaar trouwens. Maar wel ook met dat visuele. Ik heb er al een kort reeltje over gemaakt. Ja. Dus, bodemaas, oranje pop-upje erop en dan dat deeg er rond. Ja. En zo kon ik ook mijn vissen vangen. Ik moest dat redelijk groot maken, want er zitten veel brasems op. Mm-hmm. En ik zeg interessant, omdat ik voor de kijkers denk, het hangt een beetje af van welk water dat je vist en in welke situatie dat je zit. Dus een beetje nadenken over wat wil je bereiken en een bewuste keuze maken, dat is denk ik en hoeveel mensen op het water zitten ook, hè? Ik denk dat het ook een beetje daarvan te maken heeft. De voerdruk, zeg maar, als het moeilijker gaat, want ik kreeg wel van een aantal jongere vissers, die dan die eerste paar winters vissen, ik bleef maar voeren en wij zien dat al van ver afkomen van, dat gaat vriezen, we gaan dat minder. En die hebben dan een paar weken niks kunnen vangen. En dat hopelijk, soms herstelt zich dat nog, maar soms is het kalf onherroepelijk verdronken. En dan, dus dat is aftasten en een beetje die ervaring, denk ik. Hè. Ik denk dat januari vooral ook zo een betere periode is, ten opzichte van nu en februari zitten. Want afgelopen week hebben we dan vrieskou gehad. En... Ja, dat is nu... Nu zitten we echt in een moeilijke periode. Ja, maar we zijn ondertussen in december. Ging goed met die NS1's over die Odyssey's. Ja. En dan hebben we begin januari een heel zachte periode gehad. Ja. Ik ben toen heel attractief gevist. En ik zie hier bij jou ik ook. Een aantal boosters staan. Ja, poeder en dat is de liquid booster. Dus nog altijd met die Odyssey. Ik ben er niet meer van afgestapt. Die twee, ja. En soms zit ik ook de bijtbooster van Northern Special. Dus de grote liquid, zeg maar. De liquid, hè? Van die NS1 deed ik soms ook. Bijvoorbeeld, ene stijg deed ik dan die bijtbooster van Odyssey. En de andere deed ik dan, maar al die van Northern Special. Maar altijd op de pallets van die Odyssey. Dus die 3 mm en die 6 mm. Ah ja, dus de boilies blijven in januari ook achterwege. Voerde ik gewoon in volvoeren. Ja. Dat deed ik wel. Maar op het vissen ook zo attractief mogelijk. En dat doe je dan met behulp van die palletjes. Ja. Die hebben die ook ergens. Dus die 3 mm palletjes. Ja. En die 6 mm. En die ga je dan behandelen met de liquid. Die deed ik met de liquid. En deed ik nog die booster powder erop. Ja, poeder nog een keer op. Ja. En in een PVA netje. Hè? Ah, dat ging ik vragen. Ja. Dan willen de kijkers natuurlijk weten hoe vis Mark Passard in januari. Dus PVA net, hè. PVA zakje, of PVA netje. Ja. Gebooste palletjes erin. Ja. En dan de Northern Special. Ja, Northern Special als pop-up. Hè. Ja. En dat deed ik eigenlijk dan, omdat die potten zo groot zijn, eigenlijk is dat ideaal. Dan kun je bijvoorbeeld je PVA bag, of je PVA netje, kon je daar perfect in dippen. Ah ja, dus die is, normaal gezien staat het erop.
PVA-vriendelijk, ja. Dat is, kijk, hier staat die. Ja. Dus, die nog, dus je gaat echt wel voor een massale vloeibare attractie. Inderdaad. Ja. Als je zoiets ingooit, is het dan... Kan je dan snel een beet krijgen, denk je? Of moet dat een beetje settelen? Ja, of zitten? Ik moet zeggen, ik heb nog nooit zo snel actie gehad als de afgelopen winter. Dus heel vaak dat ik gewoon inlegde... Dus een water die je goed kent. Ja, maar eigenlijk de voorgaande jaren ken ik dat water ook. En de snelheid aan wat ik een aanbeet kreeg, dat was fenomenaal. Dat was soms op een half uur, soms lag mijn derde hengel nog niet eens in, liep ten eerste al af. Dus dat was... met dat boosten? Ja, met dat boosten. Ah, ja. Heel frappant, ik heb dat nooit meegemaakt. Nooit. Dus er zit wel iets in om in die hele koude periode die attractie serieus op te schroeven. Inderdaad. Op die manier. En die Northern Special, dat is gewoon, die liquid van die Northern Special, dat is zoiets speciaal, vind ik persoonlijk dan, hè. Dat die vissen gewoon, dat tegenkomen onder water en dat gewoon pakken. Ik denk dat de kleur, nu, ik ben favoriet van oranje, maar ik denk dat je een roze of een gele gebruikte, dat het voor mij hetzelfde was, neem ik aan. Het gaat mij vooral over dat vloeibaar product van die Northern Special, dat wel heel, heel vaak het verschil kan maken. Ja. Ik wil eens terugkeren naar dat formaat, 15 mm, 10 mm. Je hebt nooit met een bodemmaas aan je heer gevist. Jawel. Dus toch wel. Het gans najaar alleen maar met bodemaas, hetzelfde wat ik gebruikte. Dus Odyssey 15 mm of 10 mm. In het najaar, dus in november, ben ik overgeschakeld op 10 mm. Mm-hmm. En dat gebruik je dan ook als haakaas. Ja. Want dat vind ik altijd moeilijk. Om met zo'n klein boilietje en dan met zo'n lompe naak erbij. Hoe doe jij dat? Veel mensen durven dat gewoon niet. Ja. Ik denk dat gewoon het heel vaak de clue van het verhaal is. Ik heb zo vaak met 12 mm, met 10 mm gevist of afgeronde bodies, gewoon een zeer klein, zeer kleine body gevist. In dit geval nu met 10 mm, dat maakt het gewoon echt daadwerkelijk het maar verschil. Maar gewoon met de haak die... Gewoon een haak, maatje 4, curve. En 10 mm net eronder. En eigenlijk, door 10 mm te gaan gebruiken, gaat je veel meer kleinere groepjes aas krijgen. Dus als je 22 mm gebruikt, dan kun je die vergelijken met 18 mm. Dus eigenlijk, je voerplek, die vissen constant beginnen te zuigen. En dan gaan ze je 10 mm meepakken. Als je daar een 20 mm gaat tussen leggen, dan denk ik dat ze meteen een schrikreactie gaan krijgen, omdat daar net zogezegde 20 mm ligt. Dat is mijn visie. Ja. Over dus dat kleine aas, een kilo 10 mm, zijn heel veel meer deeltjes. Dus je kan met weinig voer toch die vissen langer bezighouden en anders toen azen. Want vissen azen anders op kleine aas dan ze op bodies gaan doen. Ja. En dat is dan... Eigenlijk, ik zie het altijd zo, een kilo 10 mm kun je vergelijken met een halve kilo 20 mm. Maar uw voerplaats, of uw ruimte waar je wilt voeren, uw zone, die kun je zo groot maken dat die vissen blijven azen. En zeker op een aas wat zeer goed is voor hunzelf, weinig vetpercentage, die vissen zijn helemaal niet verzadigd van voer, dat ze gewoon daarop blijven azen. En dat was een beetje de optiek wat ik in ogen had en wat ik eigenlijk al jaren doe. Want bijvoorbeeld een 15 mm kun je perfect in 2 doen. Hè? Ja, dat is... Want ik zou zeggen, als mensen nu, zeg maar iets, Odysseys zouden kopen, dan zou ik altijd bijvoorbeeld, zeg maar iets, 20 kilo 15 mm kopen en altijd in de zak 10 mm erbij kopen. Want daar kun je veel meer mee bereiken dan met een zak van 15 of 20 mm of 40 mm. Afhankelijk van de watertemperatuur en van de jaargetijden. Hè? Ja. Want in de zomer moet je misschien, als de witvis actief is, niet met 10 mm. Moet je niet met 10 mm aan de slag gaan. Ja, dat was bij mij ook duidelijk. Het water dat ik toen bevestigde in het najaar, ook met die, onder andere met Jodicis, ik heb alle ranges door elkaar gebruikt. Ja. Maar ik moest wel met een 24 mm. Omdat het anders dan voor de brassers was. En dat is ook weer
En we vingen die karpers ook, maar ja, soms moet je echt aanpassen aan de situatie. Ja. 10 mm bij mij zo suicide geweest in bewijs was. Ja, dat heeft zo, geen nut, hè? Dat heeft geen enkel nut. Nee. Het is eigenlijk heel veel brassen wil vangen. Ja. En op de 24 mm komen ze ook af en toe, maar toch niet zo frequent als ze dat doen. Wat denk ik ook heel interessant is voerhoeveelheid. We hebben over een kilo, een halve kilo gesproken. Maar een najaarscampagne. Hangt af van de grootte van het water, van het bestand, ja, van de andere voerders en zo. Maar kan je voor de kijkers een aantal richtlijnen meegeven? Je hebt gezegd september tot november, net voor die koude prik. Wat is een minimum hoeveelheid voer? En wat is de voerfrequentie? Dus hoeveel keer voer je per week? 2 keer per dag is ideaal, want dat is niet realistisch. Nee. Maar ja, ik bijvoorbeeld op afstand, omwille van tijdsgebrek, als ik voer, ik kan maximum 3 keer in de week voeren. Ja, dan kies ik ervoor om eigenlijk dubbel zoveel te voeren. Als je iedere dag 1 kilo voert, kan je om de 2 dagen 2 kilo voeren. Zo simpel is de redenering. Ja. Hoe zie jij dat? Ik kijk sowieso naar de watertemperatuur. Mm-hmm. Ik kijk sowieso naar de collega's die ook in het water zijn. Dus als er mensen zijn die veel voeren, dan ga ik me daar sowieso aan passen. Minder ja, sowieso. Ja. Dus niet dat zeggen, ik hou er nog boven. Nee, absoluut niet. Nee. Absoluut niet. Want dat is heel vaak een van de meest gestelde vragen aan mij. Want die denken allemaal van ja, hij krijgt zijn body, dus hij zal dumpen. Ik heb nooit gedumpt binnen mijn visserij. Nooit gedumpt. Nooit. Nergens. Op de rivier niet, nergens. Gewoon een frequentie. Ja. En die frequentie gaan voeren is 10 malen belangrijker dan dat ik vandaag 8 kilo zou voeren en binnen 2 dagen nog eens 10 kilo zou voeren. Nee, dan voer ik liever. Rij ik liever 3 keer op, dus maandag, dinsdag, woensdag. En ik beperk mijn hoeveelheid dat ik die vissen kan overtuigen om terug te komen. Wat natuurlijk een moet, is dat je goed aas hebt. Ja, dat zeker. Maar dat valt mij direct op. Dus jij zou echt wel iedere dag naar het water gaan om te voeren. Dagelijks voeren is... Kijk, de meeste water die ik bevis liggen tussen de 40 en de, pak maar, 60 kilometer van mij. Mm-hmm. Ik heb niet altijd de mogelijkheid om s'avonds te gaan, dus ik sta s'morgens wel eens om 5 uur s'morgens op, om die afstanden te doen. Om te gaan voeren? Om te gaan voeren. Dus dan rijd ik gemiddeld 50 kilometer, dan moet ik varen sowieso met de boot. Ja, ik denk zijn een boot op... Kilometer of 1,5 kilometer op en af varen, hè. En dan zorg ik altijd dat het zo gepland is dat ik rond 7 uur terug ben. Met de croissants? Met de croissants niet altijd, hè. Maar vooral door de week. Hè. Ja, door de week. En dan zorg ik dat ik thuis ben als de kinderen moeten opstaan. En dat we samen kunnen ontbijten. Dan heb je al een hele... Dus ik sta om 4:15 op in principe. Ja. Maar dan ben ik wel van onder indruk, want ik zeg altijd, ik heb geen tijd voor te voeren, gezinsleven en zo. Ja. Maar de markt staat om 4:15 op, om eerst te voeren en dan de rest. Ja. Mooi. Maar dan ben ik wel wakker, hè. Neem ik een dubbele koffie mee de auto in, de muziek aan, dan ben ik Maar ik denk wel dat iets heeft, zo. Je bent op een missie, s'morgens, het is donker dan. Ja, altijd. En je bent de eerste die wakker bent dan, en het water, zijn er wel of geen vissers, maar niemand weet eigenlijk... Dat ik er geweest ben. Dat je er geweest bent. Ja. Maar ze zijn er wel in. Zeker er wel in, Dat is mooi. Ja. Dus als ik het goed begreep, zoek jij naar een balans van voor niet te veel, ik dump niet. Ik zorg voor een goede frequentie. En ik wil die vissen net genoeg geven dat ze niet verzadigd zijn, maar wel dat ze terugkomen. Inderdaad. En dat is heel vaak... Met de vinger in het water weet je dat, of hoe gaat dat? Nee. Dus eigenlijk... Maar je hebt nog niet gezegd, ik voer zoveel kilo. Hè? Dat afhankelijk van de watertemperatuur, van de mensen, van de luchtdruk en van de maanstand. En daar hou ik eigenlijk vooral rekening mee. Dus eigenlijk is met een... al die factoren om te gaan voeren. Met een combinatie van die factoren hou ik rekening. Sowieso. En heel vaak... Ja, ik zit nu zelf perplex te kijken, want dat gaat al heel ver. Dat gaat heel ver. Dat wordt echt interessant. Ja. De formule van Mark. Ja, want dat is heel moeilijk. Mensen, Well, ik ga het proberen voor de mensen concreet te maken. Ja. Stel je voor, de maandag ga je voeren. Ja. Je voert 4 kilo bonies. Veel te veel, maar goed. Dat is al te veel. Dat is veel te veel. Afhankelijk van welk water ik bevis en welk bestand. Dus ik kan wel eens 4 kilo voeren, maar dan moet ik zeker zijn dat het wordt opgegeten.
En ben ik zeker, ben nooit zeker dat dat wordt opgegeten. Dus het kan zijn dat ik maar 2,5 kilo voer. Ook afhankelijk van welke luchtdruk ik zit. Dus daar hou ik ook rekening mee. En ik heb dat... En is dat dan zo dat je bij een hoge luchtdruk minder gaat voeren? Ja, inderdaad. Ja. Afhankelijk van hoog... Dus 1030 is een verschil met 1040. Ja, nu zitten we op 1038. Dus ja, heel slecht, heel slecht. Een heel slecht moment. Ja. En je zit net 4-5 dagen na volle maan, wat eigenlijk een... Ja, dit is eigenlijk een dramatisch moment. Afhankelijk... Eigenlijk moest ik niet gevist hebben. Ik heb wel een eentje gevangen. Je hebt wel een eentje gevangen. Maar dat zegt ook veel, hè? Dat ja, voor de eentjes, maar ik zeg niet dat je nooit een vis kunt vangen. Nee, dat is waar. Je kan altijd. Je kunt altijd maar een vis vangen. Er zijn betere omstandigheden. Ja, er zijn inderdaad betere omstandigheden. En als je op een water zit van 1 hectare, dan zwemmen 300 vissen rond. Dan ga je wel vangen, natuurlijk. Want die vissen hebben nu nog honger zelfs. Ja, dan maakt je luchtdruk niks uit. Maar als je op een water zit waar de moeilijkheidsgraad. Waar alles in balans is. Waar gewoon, voilà, inderdaad. Als een water is van 1 hectare met 50 vissen, dan is op dit moment echt zeer, zeer moeilijk om aanbieden te krijgen. Ja. Ja, sowieso, sowieso. Alright. Dus 4 kilo in het najaar is al veel. Afhankelijk van welke Ja. Soms, wat ik wel doe, dat kan wel, op het moment dat ik stop met mijn sessie, dan kan ik wel 4 kilo voeren, want dan weet ik, ik heb 4-5 dagen om te gaan voeren, dus om terug te komen, plus om te voeren, en dat kan wel zijn dat ik zeg van, ja, nu gooi ik wel eens een zak van 5 kilo in. Ja. Omdat je dan, maandag, dinsdag, woensdag en je vist dan donderdag, of vrijdag stopt de zes, afhankelijk van wat je gevangen hebt. Stel je voor, je hebt 3-4 vis gevangen, dan zeg je, gooi je er 5 kilo op. Ja, dat kan wel. En je laat het weekend gerust, en de maandag ben je dan weer op te bouwen naar je... Met een sessie op donderdag of op vrijdag, of zoals op zaterdag. Want dat kan ook een keer zijn, maar dan moeten echte omstandigheden bizar goed zijn, dat ik zeg van, ik ga zaterdag. Wat ik in het najaar ondervonden heb, ik weet niet of dat het herkenbaar is, we voerden stevig, iets meer dan 4 kilo, maar dat had de brasem ook wel een beetje maken. En dan vingen we in het begin 3 vissen. Na de eerste week van onze voercampagne vingen we 3 vissen en alle 3 die vissen streek ik af, doe ik altijd. En er kwam niet anders dan bodypap. Voor mij was het signaal van, er zitten wel wat vissen in de sector, maar ze hebben te veel. Want het stroomt er van achter weer uit. En inderdaad, dat er te weinig vissen zwommen. Ja. Dus dan zijn we afgebouwd. Mm-hmm. En dan vang je die vissen ook, maar die zitten niet meer vol met boilypap. En dan is het inderdaad die balans zoeken van... dat is wat ik bedoel. En vangen we dan een sessie gehad met 6 vissen, dan weet je van, nu zitten we... Dat was dan net voor die koude, en dan zou je geneigd zijn, we gaan weer opbouwen. Maar na die koude kwam er dan, en het was altijd maar minder en minder. Klopt. Want... dat had ons eigenlijk een beetje genekt, dat warme najaar. De vissen waren nog niet getrokken naar dieper water. Ja. En wij waren er al bezig. En er hangt er altijd wel wat vissen rond. Maar de grote meute niet. Ja. En die is pas later gekomen. En dus, te weinig, hè? Ja. En dat hou je er ook rekening mee als je vissen vangt. De ontlasting, zeg maar, waar dat er soms wel, in de sling zit. Afhankelijk van welk type water. Ja. Welk type water, want bijvoorbeeld als ik zie in het najaar, ik ving wel iedere week vis. En maar ook een beetje afhankelijk van welke vissen er kwamen. Ik kon het eigenlijk zo perfect zien, zelfs naar de luchtdruk toe, naar de maanstand toe, welke vissen gingen komen. Ik kon het eigenlijk zo een beetje al voorspellen. Van kijk, die mis ik nog, die mis ik nog. En op moeilijke momenten zag ik alleen maar de aanhalingstekens, de kleinere vissen komen. In verhouding met het water gesproken natuurlijk. Hè. En dan op een bepaald moment kon ik zeggen van kijk, die bepaalde dag, want ik had het toen met Chio nog gehad. Dat is trouwens die schub waar je die schub, ja, die mooie grote schub. Ja. Jij wist dat je die vis ging vangen. Ja, ik miste eigenlijk nog van de toplaag, eigenlijk miste ik nog 1 vis en die is echt heel moeilijk vangbaar. En ik had tegen een paar kameraden gezegd, onder David en tegen Gio aan de telefoon. Ik zeg, ik denk dat ik hem zondagochtend tussen 9:30 en 9:30 ga vangen. Zei ik nog. En waarom dacht je net dat moment? Die luchtdruk zakte zo hard. Ik had dat dan, volg de luchtdruk heel goed. Hè? En ik zag die echt pijlsnel naar beneden gaan. En ik had een sessie op donderdag eerst gepland. En ik had een goede kameraden aan de telefoon. Ik zei, ik denk wel dat ik een
kans maken op een paar vissen, of tenminste nog één. Ik heb goed opgebouwd, want ik heb het eigenlijk laten opbouwen. Ik heb mijn sessies aangepast aan de luchtdruk. Dus ik heb zelfs één sessie niet gevist om alleen maar rustig nog op te bouwen. Dus we zaten toen op een watertemperatuur van 11 graden. En ik had hem samen in de lijn en ik zeg tegen hem, ik denk wel dat ik kans maak op 1, 2, misschien wel 3 vissen, maar die grote gaat er niet bij zijn. En inderdaad, en vrijdagmiddag had ik 3 vissen. Al 3 mooie vissen, maar ja, in de lagere categorie. En ik had Gio nog aan de lijn. Ik zeg, Gio, ik zeg zondagochtend tussen 9 en half 10 verwacht ik hem echt wel. Je bent die vrijdag gestopt met vissen. Ja. Je had 3 vissen. Ja. Hoeveel heb je gevoerd? Op voorhand. Dus voor ja, nee, die vrijdag dan. Toen had ik wel geteld over 3 stekken, over 3 zones, op iedere zone een halve kilo nog gevoerd. Een halve kilo de vrijdag. Ja. En de zaterdagavond ben je teruggekeerd? Ik ben zaterdag namiddag aangekomen. Ja. Ik zat echt vol spanning, echt niet normaal. En 's morgens om 7 uur kreeg ik 3 piepen. En ik ga met de boten naartoe. Ik voel, ik zeg hem, dit is hem. Waarom wist ik het? Dacht ik het. Omdat mijn voorgangers die hem ooit gevangen hadden, die zeiden allemaal, Mark, als je hem aankrijgt, is dat gewoon onder de boot. Gewoon beuken. Ja, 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 ja. En dat duurt gewoon een half uur. En, of minstens een half uur. En meer doet hij niet. Hij blijft gewoon netjes, of zij, netjes onder de boot. En ja, dat voelde je gewoon. Geen enkel mens deed dat daar. Strafverhaal. Een half uur heeft dat werkelijk geduurd. En ja. Maar de aanbied was om 7 uur. 7 uur. En de verspanning was voor 9 uur. 9 uur, ja. Ja. Inderdaad. En waarom? Ik vind het nog altijd indrukwekkend, denk ik erbij. Maar waarom? En waarom? Omdat waarschijnlijk die luchtdruk dan... Nee, dat nee, niet. Ah, nee, dat niet, maakte nee. voor mij niet zo uit, omdat ik wist dat ik 's morgens dit ging doen. Ja. Maar ik was donderdagavond, en ik heb wel iemand die heel veel bijgeloof heeft. En toevallig had ik alleen een oude telefoon. En die hengel had ik voor de eerste keer op die plaats gelegd. Dus ik wisselde eigenlijk iedere week. Ik had 2 hengels die ik altijd status op dezelfde plek legde. Omdat die ook iedere week afliepen. En één hengel was ik mee aan het zoeken. Ja. En ik ving met regelmaat met die zoekende hengel. Want bijvoorbeeld één van de andere 2 grote vissen had ik zo gevangen. En ik kwam op een bepaald punt en ik zeg, hier wil ik hem de komende 2 sessies leggen. En ik had alleen een telefoon. Op het moment dat ik hem uitleg, en ik zeg, Alein, ik zeg, dat is misschien wel de hengel waar ik hem echt verwacht. En 's morgens, dus die vrijdagochtend, ving ik daar een schub van 18 kilo, om 6 uur. Maar ik wist niet dat die hengel zo vroeg ging aflopen. Dus als ik nu... Als ik nu geweten had dat... Die vissen komen daar gewoon eerder op die plek. Ieder op die plek, dan had ik misschien wel gezegd, het kan 6 uur worden of 7 uur. Ja. En vandaar dat je... Ja, inderdaad. Ja. Strafverhaal. Ik heb strafverhaal. Ik zou zeggen, we gaan eerst een koffietje. Dat gaan we doen. Ja, we gaan eerst een koffietje drinken. Ja. Een korte pauze en dan praten we verder. Dat is goed, alright. Perfect. Oh, Mark, best een indrukwekkend verhaal. Ik heb alleszins al een en ander bijgeleerd. Ik denk de kijkers ook wel. We gaan er eerst eens op klinken. Ja, als ik zo zit te denken. We zijn begin februari. Binnen de winter, of de winter, alles is nog een paar weken duurt. Ja, als het er nu eruit ziet, maar je stopt niet met vissen. Nee. Ik wil eventjes met jou kijken van hoe ga je nu die heel moeilijke periode aanpakken? Waar leg je nu de focus op? Ik leg eigenlijk de focus dat ik probeer alleszins de vissen te vinden. Ja. Want dat is wel heel belangrijk, uiteraard. Het allerbelangrijkste waarschijnlijk in die periode, ja. En het water is 4, max 5 graden. Ja. Dus met heel weinig aas. Maar ik ga toch wel nog volvoeren. En dat ga ik sowieso blijven doen met die 10 mm. Ja, die 10 mm Odysseys. Ja, ja, inderdaad. En ik ga ook wel single hookbait vissen. Hookbait vissen, dus dat ga ik sowieso ook doen. Dus bijvoorbeeld in een stek voer ik lichtjes aan. Dus eerst voer ik eigenlijk met die Odysseys. En als ik effectief ga vissen, dan voer ik met pellets, met die baitbooster. Een van de twee baitboosters die ik graag gebruik. En dan met een 12 mm Dorsal Special erboven. Ja, en we hebben hier ook de bait, of de hoekbaitbooster liquid. Ja. Die ga je er dan ook. Durf je die daar
serieus overgieten? Of, ja. Dat mag. Dus wat ik wel doe. Bij ons zeggen ze dat mag straf zijn. Dat mag straf zijn. Ja. Dus je, in het potje zelf zit er een hoekbijt. Dat zakje, ja. Dat zakje, dat doe ik erover en dan laat ik het eigenlijk uitdrogen. Ja, dus dat die volledig erin zit. Gezout zijn. Dus, en dan zie je terug, dan zie je geen vloeibare schijnen meer. En dan doe ik opnieuw over. Laat ik ze opnieuw drogen. Dat is eigenlijk dat als ze volgezogen zijn met die hoekbijtbooster. Dus echt dan, zwaar verzadigd. Ja, ja, inderdaad. Ja. Dus het is eigenlijk op dit moment nu zeer belangrijk dat je de vissen gewoon op een heel korte periode kunt triggeren als ze erover komen. Om te proberen om die haak. Ja. Om de haak in. Dus in die moeilijke maand februari blijft die attractie heel belangrijk. Ja, absoluut. Een Northern Special, ja. Zwaar behandeld met die hoekbeet booster. Ja. En je pellets ook met die Northern Special booster. Ja. Of met de Odyssey, ja, booster. Inderdaad. Afhankelijk, ja, van waar je het gevoel hebt. Dat het gevoel. Ja, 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 ja. Ja, dit is de rit die ik gebruik, hè. Dus gewoon, ah ja, die mag er ook nog wel eens bij. Een heel korte rit. Een spinrig of een ronnierig, ja. Een ronnierig, hè. Met, ja, met een curve medium. Mm-hmm. En een kleine 12 mm. Een 12 mm, ja. Northern erop. Nog een special, ja, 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 inderdaad. En die onderlijn is dan, denk ik, zoals ik het zie, een centimeter of 12? Zoiets, ja. Ja, ja. Dat is, ja. Dat is, dat is genoeg eigenlijk, ja, hè. Ja, ja, eigenlijk, ja, is dat max. Dus eigenlijk wel het max, soms zul ik wel eens een paar centimeter nog korter gaan. Ja, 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 ja. Dus, ik hoop dat het volgende week gaat lukken. Oh ja, ja, we zullen het wel op social media zien verschijnen, ja, denk ik. Hè. Maar ja, zo zie je, ik denk, meer moet het niet zijn. Attractief, nee, vissen en weinig haas in de winter. Maar ja, heel sowieso attractief. Ja, dat sowieso. Zeker als het moeilijk gaat. En als je de vis kan vinden, ja, dan zit je helemaal goed voor, ja, voor een kans. Klopt. Alright. Ze hadden ons gevraagd om het niet te lang te maken. Ik weet niet meer hoe lang dat we bezig zijn. Maar veel te lang weer. Het was boeiend. We gaan er niet te veel uitknippen. Ik wil je alleszins bedanken. Maar vooraleer we afsluiten, is er nog wel iets nieuws te melden. Sissy Moore komt met een Diva's eraan, denk ik. Heb je het al gezien? Ik heb het al gezien. Jij hebt het al gezien, ja. Ja, ja, ja. En de eerste indruk? Ik denk dat ik... Want qua kleur is het wel iets bijzonders. Het is iets heel apart. En ik moet zeggen, ik denk... Ik ben er zeker van dat ik hem dit jaar ga inzetten. Ja, we hebben net bericht gekregen dat hij onderweg is voor ons, ja, allemaal. Voor de consoles om ermee aan de slag te gaan. Dus ik ben ook wel heel benieuwd om te testen, om te zien wat dat is. Want het, ja, is toch altijd een heel bijzonder moment. Dus dat is zeker iets om naar uit te kijken. Ik heb met Ian Moorden trouwens een half uur een gesprek over gehad. Ah ja. Op de VBK-beurs. En dat was voor mij echt wel veelbelovend. Ja, ja. Dus jij hebt al een tipje van de sleutel. Ik heb een tipje, ja, van de sleutel, ja, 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 al gekregen. Ja, ja. En ik ben, ja, een... Eigenlijk weten we de naam van het aanzal, maar we mogen, ja, er nog niet. Inderdaad. Testbeet is waarover, ja, we dat bespreken. Ja. Dus ja, mensen, heel wat dingen om ook het komende seizoen naar uit te kijken. Ik wil je van harte bedanken om te kijken. Ik wil Mark bedanken. Bijzonder interessant. Ik zou zeggen, laat jullie reacties achter in de comments. Als er nog vragen zijn, als er mensen zijn waarvan je wil dat we die graag een catch-up hebben, laat het ons gerust weten. Het wordt vast en zeker een boeiend jaar met veel boeiende verhalen van mensen die doen wat ze goed in zijn. En dat is karpers van mij. Mark, cheers. Cheers. En een handje mag er ook bij. Ja. En Chris moet ook zeker aan de beurt komen, hè, want ja, hij heeft, ja, ja, heel wat te vertellen. Dat gaan we proberen. Ja. Alright. Mensen. Ciao.